Zoals Ben zijn ik al. Ja, alle drieën. Ik heb nog 2 jongere broers en die helpen me mooi. Ja, het hele gezin wie op het loon. Ja. En toen had ik meer hier appels. Nu binnen maar een paar streekjes. Een paar voor de verkoop en voor uzelf. Maar toen hier die volle meer, toen moest ik van Roem komen. Nu is AOW, dus nu is het oors. En wat hinder vroeger. Zou wie dat vroeger nou? Ja. Maar het ging nog volle stariger. Want als mijn huid deze trekker, die leeft niet meer. Maar als er deze trekker zegt, dan zeg ik, ach wat een groot ding jongen. Och. Nou, maar je neus zien, hoe ik had zijn oog heb. Ja, Rina is nou wel eens op tv, maar herinnert. Ja, ja. Wat vind je ervan? Wij vinden het prachtig. Wij vinden het prachtig dat ze, ja, we hopen dat ze gelukkig worden. Ja. Wat? Nou ja, maar de Lietse Albertus. Ja, wees nou, dat is, dat is voor die mannen heel mooi nou. Ik word het zelf gehoord. Natuur en baas. Natuur en magen. Ja. Heer zaaien aan de oosten. Hij is aan het strontpompen en aan het kou snijden, maar hier appels zetten, nee, dat doet net. Hey, en hoe gaat het met Lietse Albertus? Ik het best, ja, hij groeit als kool. Ja, Ja, hij is nu 4 maanden alweer. Hij is nu even bij de Mimem. Hey, en dit ben ik, zoon van die. Ja, die kom ik mooi te helpen. Ja, ja die zetten ze er ik wat in. En dan zeg ik, ja, je moet er net mooi gooien, maar je moet er erin lezen. Maar het is wel leuk samen met Paak even. Ja, heel leuk. En zo net hoorde ik een aardappelkoen in zijn hoofd. Jut. Maar dat is een beetje pijn. Oh, ja, dat is Ja. niet helemaal de bedoeling, hè? Die dingen zijn hard. Ja. Dat heet toch altijd een beetje met broden, hè? Ja, dat heeft de bron douwers ik. Ze stond Ja. ik te razen door je koord. Klebberen. Net de hut, net de hut, net de hut. Die is de lunch, dan hij hem er even over. Ja, Even wat we me praten. dat doen ze in Den Haag, hè, praten. Dus, En waar hij hem dan over? nou, dat is altijd verschil, nou. Nou ja, ik ben net een prater vanzelf, maar Nee? nee. Oh. Je zei ze gauw te volgen. Dan denk je letterlijk, ik maar weer stilhouden. Dan zei je naar te volgen. Hè. Ja. Maar zo'n je dochter, dan kun je wel wat zitten, toch? Ja, wat anders. We kunnen die opzetten worden, ja. Wie moet snel opletten? Nou, een beetje de verheid. Oh. Niet te dichtbij, anders worden ze te dik. Ja, anders komen ze. Wat is dat weer? Dan gaan ze tegen elkaar aan de hele tijd. Ja, Dan kan je dan ze niet makkelijk eruit halen. kan je niet makkelijk schillen. Paak, ik giet hudder, hè? Ja. Pa- Zo, papa, nog wat. Oh, shit. Nee, dit komt naar kleer. Dit komt naar kleer, als je dit kiest. Maar het zal nou dan even corrigeren. Maar ja, dat gaat wel knap. Jawel. Ik ben blij. Vanmorgen ben ik lenig. Nou, ik denk, want ik ga juist om 9 uur geultjes even maken. Maar dan ben je die zuur rond te zijn. Alleenig. Ja, maar jou bent de jongste, ik niet meer. Nee, maar dat was ik net. De ben die houden het nog veel langer uit. Maar 2 maanden, dan ben ik 80. Maar jou hoorde voorlopig nog net op. Nee, ik bleef nog wat ondergaan. Ja, volhouden.